Jullie zagen dat toch? Maven kan gewoon lopen. Nou, Mali heeft... Oké, laten we bij het begin beginnen. Ingeschreven, het is betaald, het is helemaal goed. Hele goedemorgen vanuit de auto. Welkom bij een nieuwe video. Het is maandag. En deze week wordt een bijzondere week. Er gaat heel veel gebeuren. Ik heb er heel veel zin in. Maar zoals jullie dus doorhebben, begint deze week met een vlog. En geen praatvideo. Ik ga deze week en volgende week geen praatvideo's maken, want er staat veel te gebeuren. En ik dacht, weet je, we gaan even focussen op de leuke dingen. Niet dat de praatvideo's niet leuk zijn om te doen, maar dit is veel leuker. Want 1, we gaan tekenen voor het huis. Dus ik ga jullie het huis laten zien. En ik ga ook een beetje meenemen in de inrichting. Deze keer laat ik het doen. Ik ga het echt niet zelf doen, zeg maar. Want dat, ik heb daar gewoon geen oog voor en geen talent voor, eerlijk gezegd. Dus ik laat dat doen. En ik neem jullie gewoon mee in dat proces. Daarnaast gaan we eind van deze week... Zijn er de vrijdag gaan we op reis. We gaan naar Hongkong. De reden waarom is eerlijk gezegd omdat ik ooit... Nou, Mali heeft... laten we bij het begin beginnen. We zijn naar Disneyland Tokyo geweest. Ik dacht dat daar Frozen was. Daar was Elsa, dacht ik. Had ik haar helemaal... gewoon excited gemaakt. Kwamen we daar. Geen Frozen. Bleek dat er maar één Frozen land is. En dat is in Disneyland Hongkong. En toen zei ik dus in een bui ooit om haar gewoon, want ze was aan vragen en weet je, ze bleef bezig. Dus om haar stil te krijgen zei ik een keer, ja, we gaan naar Hongkong. Omdat Elsa daar is. Nou, dat is ze nooit vergeten. Ze wil me ook niet met rust laten totdat we in Hongkong Disneyland zijn geweest. Dus nu gaan we naar Hongkong Disneyland. Weliswaar niet in deze week. Disneyland zien jullie in volgende week. Maar eind van deze week zijn we al in Hongkong. En uiteraard neem ik jullie graag mee. Voor die tijd neem ik jullie dus mee in... Het kiezen van het huis. We hebben 3 opties. We kiezen en tekenen gelijk. Geld, alles staat klaar. Dus wat zou er mis kunnen gaan? Alles wat misgaat, gaat vaak met koophuizen mis. Met huurhuizen kan het haast niet misgaan, zou je zeggen. Dus al weet je het nooit met mij. Dus stay tuned. Ook wat exciting is. Maven zal ingeschreven worden voor haar kindergarten. We hadden haar al aangemeld, maar overal was het vol. Maar nu is er dus plek voor 3 dagen per week. In de ochtend mag zij dus gaan spelen met haar leeftijdgenoten. Dus zij gaat dus ook in de ochtend. Nu zou zij dus bijvoorbeeld, nu is hier, gaat ze ook weg. En dan gaat ze naar school. Best sneu eigenlijk. Maar zij is er klaar voor. Zij wil gewoon interacten en gewoon... Ze wil gewoon wat meer contact hebben met andere kids. Dus we gaan het vandaag... officieel maken. Als het goed is, zeiden ze dat we vandaag moesten langskomen voor een tour. Maar ik hoef geen tour, want ik ken de school. Please allow me to check this for you. Oké. Dus dan gaan we dat ook officieel maken. Heel veel staat te gebeuren. En uiteraard neem ik jullie mee. Hi, Maeve. Is dinsdag. Ik zie net een berichtje binnenkomen. Maar niet belangrijk, want we hebben gisteren dus een bod gedaan. En het is ironisch. Het is heel ironisch. Het is in dezelfde wijk als waar ons eerste huis staat dus. En hetzelfde huis. Alleen het eerste huis dus is afgesloten, is gated. Nou, jullie hebben hem gezien. Maar we hebben nu letterlijk hetzelfde huis. Dus hetzelfde type huis. Maar dit staat meer op een hofje. Dus het staat op zo'n rotonde. En in het midden van de rotonde heb je de wijk, de buurtwijk, de winkels. Wat ook wel weer handig is. En that's it. En het is niet helemaal gated. Maar het is net zo groot, alleen een spiegelbeeld. De tuin is gigantisch. We hebben een zwembad, we hebben alles. En nog bizarder is het feit dat het goedkoop is. Goedkoper dan de huur die wij krijgen. In ieder geval voor het huis wat wij hebben. En het is veel beter gelegd. Zijn er aan de weg. Ik weet niet of dit een reden is voor iets. Of ja, ze zeggen alles gebeurt met de reden. Ben ik het mee eens? Nu ben ik benieuwd naar de reden. Want het is wel heel erg. We gaan dus feitelijk in hetzelfde huis wonen als dat we eerst zouden wonen. Maar dan op een andere locatie in de wijk. Op een veel drukkere plek in de wijk. En dat vind ik niet erg. Want het huis is iets van 1700 vierkante meter. Je hoort niemand als je dat niet wil. Dus morgen, de eigenaar is akkoord met het bedrag wat we moeten betalen. We hebben het bedrag al klaarstaan om te betalen. We moeten alleen nog een contract hebben om te tekenen. Die wordt nu opgesteld
En ik ga morgen alleen nog even langs het huis met Hos. Zij is de interior designer. En dan gaan we kijken wat we daaraan gaan veranderen. Want het is wel in wat oudere staat. Niet super oud, maar er kunnen wat dingen gebeuren. Het kan een facelift gebruiken. En dat is zoiets als kozijnen. Weet je, de kozijnen zijn van, ja, dit ook van hout. En dan van ouder hout. En het is nog bruin. En ik denk, waarom verven we dat niet wit? Maar goed, daar gaat Hos naar kijken dus. Gigantisch project, want 1700 vierkante meter. En ik wil nog buiten zo'n soort tuinhuisje erbij plaatsen. Waar we dan content kunnen maken. Dan wordt het een studio. En het is dus niet mijn huis, nee. Maar ik vind het investeren wel waard. Omdat we hier de komende 2-3 jaar in ieder geval sowieso zitten. Want we hebben getekend voor 3 jaar met het andere huis. Ons nieuwbouwproject, als dat klaar is, gaan we het ook verhuren. En ik ga wel via social media zorgen dat ik al een huurder heb voordat het klaar is. Ik heb een beetje een trucje door. Ik denk, dan geef ik het gewoon een goede facelift. En tevens ga ik dat allemaal vastleggen, sowieso voor jullie. Maar ook op een apart kanaal, want huizen in Dubai doen het gewoon goed. Het is gewoon een hele enorme hot topic. Dus nu doen we het met interior design. Dus hoe je wat oudere huizen wil. Ik wil sowieso oudere huizen gaan flippen. Dus de oudere huizen gaat flippen. Nou, we beginnen letterlijk met ons eigen huis. Want het is leeg. Het is een beetje oud. Dus we gaan het helemaal sprankelend mooi maken. En dat vind ik de investering waard. Want als je dat via social media een beetje uitbuit, dan verdien je het terug. Win-win. Dus dat gaan we doen. En ik ben gewoon heel erg. Morgen laat ik jullie het huis zien. Dus voordat jullie denken, huh, het ziet hetzelfde uit als het vorige huis, is het letterlijk ook. Nou, dat is dat. Vanochtend heb ik ook, kijk, Maven ingeschreven. Het is betaald, het is helemaal goed. Dus dat kan ook niet misgaan. Het is overigens dezelfde school of crash of nursery als waar Mari heen ging. En toen ik haar inschreef, werden we gescamd. Voor degenen die langer kijken, kunnen jullie nog herinneren dat we gescamd waren en al het geld. Schoolgeld waren we kwijt. Nooit teruggekomen trouwens. Dus er kan van alles misgaan bij mij. Maar voor nu is alles goed. Het is betaald. Ze mag komen de 21ste. Dan krijgen we de sleutels van het huis en gaat mee weer naar school. Het is nu 8 oktober. En we gaan vrijdag naar Hongkong. Ik zit overigens gewoon in het huis in Fujairah. We rijden deze week gewoon op en af, hebben we gezegd. Een uurtje rijden. Vrijdag gaan we naar Hongkong. En dan komen we die week daarna zaterdag weer terug. Dus op zich maakt het allemaal niet zo uit. De maandag daarop, dat is dus de 21ste. Dan krijgen we alles. Dan gaat Hos aan de slag. Desnoods ga ik even een weekje op de palm zitten of zo. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, we lossen het allemaal wel op. Er komt weer verandering aan. Want ik vind het leuk hoor. Maar soms is het wel veel voor je hoofd. Maar deze keer ga ik alles uit handen geven en delegeren. Hopelijk komt het dan allemaal goed. Het is woensdag. Ik sta in een semi-file. Files hier zijn echt absurd geworden in Dubai. Maar goed, daar gaan we het niet over hebben, want vandaag is een drukke dag. Ik probeer nu voordat we naar Hongkong gaan van alles nog te regelen en te doen. En dat is best wel veel voor mij. Ik ben begonnen met inpakken. Nou, ik moet altijd inpakken voor 4 man. Dat zijn er de kids en ik. En wil Remco eigenlijk ook nog dat ik hem help, maar dat doe ik echt niet. Want dan wint hij eraan. Wat je ook krijgt met Remco is zijn online gebeuren, dat pakt op. En het gaat als een speer. En je ziet dat hij niet echt ervaring heeft. Of ja, hij heeft wel ervaring met management, maar niet compleet in zijn eentje alles opbouwen. Zoals eigenlijk wat ik altijd heb gestimuleerd om te doen. Hij heeft altijd partners gehad, gewoon mensen waar hij mee samenwerkt, overlegt. En het is een heel ander tempo. Ik accepteer dat niet. Bij mij moet je echt gewoon blijven gefocust. Weet je, hij krijgt nu bijvoorbeeld ook heel veel haatcomments en mensen van zijn, ja, hoe zeg je dat? Van die geleerden zogenaamd die van allerlei dingen roepen en zo. En ik zeg altijd, blijf gefocust. Je hebt een doel, dus ogen daarop houden. Niks met die mensen doen verder.
Maar dat is niet makkelijk. Ik wil ook niet dat dat instort allemaal. Ik wil dat hij het goed doet. Ik wil dat hij het goed managt. Dus deels van die management komt dan... Ja, hij is dan een soort van overwhelmed. Er komt dan heel veel op hem af. En dan komt de management toch weer bij mij terecht. Maar dat wil ik niet. Ik wil dat niet. Ik wil niet het runnen voor hem. Want ik heb het al druk genoeg zelf. En ik heb mijn eigen energie voor mezelf nodig, eerlijk gezegd. En mijn eigen bedrijf. En mijn eigen leven, want ik ben ook nog moeder daarnaast. Ik probeer gewoon alles eventjes zo snel mogelijk op zijn plek te krijgen voordat we naar Hongkong gaan. Zodat we even kunnen resetten daar en weer met een soort nieuwe energie terugkomen voor zover het kan. En nu ben ik dus even onderweg voor mijn nagels. Dan heb ik even 2 uurtjes voor mezelf. Ga ik helemaal even tip-top maken voor de reis. En dan gaan we naar het huis toe. Ik ga naar het huis toe. Met Hos. Voor de interior designer samen met de makelaar. Als we met z'n drieën uitkomen, dan gaan we dus tekenen, geld overmaken en het huis van ons. En ik zal jullie natuurlijk laten zien hoe dat er nu bij staat. Maar ik heb er wel zin in, eerlijk gezegd. Altijd. Ik heb er gewoon een goed gevoel bij. Ik heb zin in de reis, ik heb zin in het huis. Want als we terugkomen van de reis, mogen we in het huis. Nazrien komt terug. Dus we gaan langzaam weer richting stabiliteit. Maar het is veel nog voor mij. Zo. Mijn hart is gelucht. Kunnen we weer verder met de dag. Oh, en ik heb vanmiddag parent-teacher meetings. Dus dan moet ik met beide docenten gaan meeten. Gelukkig mocht dat online. En dan moet ik ook nog... Ja, afspraak heb ik ook nog. Ja, nou ja. We doen het gewoon. En het wordt vanzelf weer avond, nacht en weer de volgende dag. Dus zo bekijk ik het maar. Oh mijn god, de file is hier. Onacceptabel gewoon. Ik ben niet zoveel verder dan net, hè? Dan na mijn hele verhaal, zeg maar. Banken en tafels nodig, denk ik. Ik wil het ook niet vol. Nee, dat hoeft ook niet. Maar de vloer moet echt gedaan worden. Dat is echt een must. Als je echt een wow effect hebt. Met deze vloer. Ja, wat doen we met die binnenplaats? Ik ben echt confused. Want dit is open, hè? Dit is een Marrakesh-stijl. De Marrakesh-stijl is een riad. Een fontantje toch ook? Een fontantje. In Marokko, Marrakesh. Ja, ja. Die heb je ook zo. In de huis en dan heb je een fontein. Ja. Okay. Fontein, of je kan één grote palmboom erin gooien. Zo in het midden van die hele plant. Ja, een bonsai misschien. Zo'n mooie grote stoelen misschien. Hoog. Een stoel of één lichtstoel. Maar dit is decor. Nou, we ook... Dit is niet om te zitten. Dit is echt decor. En keukenkastjes allemaal laten vervangen als je wil. Of reppen, it's up to you. Weet je wat, ik vind de stijl wel mooi, maar dan bijvoorbeeld wit of beige. Ja, dit toch? Dit is wel echt... Tot je dat modern oud, modern klassiek. Wat? Dit? Wat is dit? Even! Lev! Kijk! Look! Yay! Oepsie! Come, let's go! Wat goed, meisje! Oh my gosh! The big girl! Jullie zagen dat toch? Maven kan gewoon lopen. What the fuck? Voor 2 weken geleden zei ik nog, ik ben niet klaar dat ze 1 wordt. Een paar weken later, zo wat dagen, zo voelt het. Loopt ze gewoon daarna. Dan loopt ze gewoon. Is toch niet oké? Ze stond gewoon en ineens zet ze stappen vooruit en hup, ze stopte niet meer. En ja, ik ben wel blij, maar het hoeft niet allemaal zo snel te gaan. Mijn kleine meid. Dan heb ik geen baby meer. Nu lopen ze allemaal. Ik heb in ieder geval mijn nagels gedaan. Ook mijn voeten. Ik ben helemaal klaar voor Hongkong. Ik heb het gevoel dat ik van alles vergeten ben met inpakken. Ik denk dat het wel meevalt uiteindelijk. Dingen zijn gewassen hier, zie ik. Klaar voor de reis. Ik ben eerlijk gezegd wel klaar voor deze reis. Al nu op de valreep, want we hebben nog maar 1 volle dag morgen hier. En dan gaan we. En dan echt, jongen, de hoeveelheid werk die er nu binnenkomt. Allerlei aanvragen voor Mulu. Ik ga nu een assistente aannemen. Want ik zou niet meer weten hoe ik het nu moet doen.
Ik had in Nederland een PA. En hier heb ik het een beetje afgehouden, omdat ik dacht, ja, het lukt wel. We hebben huispersoneel. Weet je, Nazreen komt terug als we terugkomen van Hongkong. Dus ik denk, ik red het wel, maar ik red het eigenlijk niet. Misschien moet ik dat gewoon toegeven, dat ik gewoon hulp nodig heb. Nog meer hulp nodig heb. Ja, ik zit nog steeds met Maven in mijn hoofd, hoor. Hey, Maven. Server now, the paid server, in order to properly. Do you have an SSL? Do you have a security SSL for that domain? I think so. Hey, Mavy, the baby. Hi, lekker ding. Hoe gaat ie? Kiekeboe. Ik vind het hoofd draaien leuk. Kiekeboe. Mavy, kiekeboe. Kiekeboe. Jaat. Jaat? Kiekeboe. Nou, het is dus donderdag vandaag. Laatste dag voor de komende week. Of 10 dagen in UAE. Want morgen gaan we naar Hongkong. Oh, naar Adet. Naar Adet? Adet. Oké. Ik heb er zin in. Ik heb vandaag vooral werk gedaan. Vanochtend vooral veel met de game bezig geweest. Want die gaan nu naar officiële service. Wat inhoudt dat echt mensen het kunnen spelen. Dus we gaan het nu verhuizen naar de service. En dan nog een laatste test. Ga jij eens even eraf. En dan, want je kan lopen nu. Oeh, je kan lopen in principe. En dan de laatste test nog. En dan kunnen mensen het gaan downloaden. Dus dat is wel spannend. En ik heb er ook zin in, moet ik zeggen. Ik ben benieuwd hoe het ontvangen gaat worden. De reden overigens waarom ik mezelf een beetje decent heb gemaakt vandaag, want ik had er geen zin in, is omdat ik straks een video moet opnemen, een soort interview voor een Cameroens, of Cameroen, hoe zeg je dat eigenlijk? Cameroen? Cameroenees? Nee. Cameroen, nou ja, je weet wat ik bedoel. YouTube pagina, want ik ga nu mijn PR uitbreiden en weer oppakken eigenlijk, moet ik zeggen. Oppakken en dan over heel Afrika, want de game is voor Afrika. Dus nu moet ik allerlei outlets gaan spreken. En we focussen nu eerst op de Engelstalige Afrikaanse landen, logischerwijs, want hè, dat spreek ik. De anderen spreken Frans en nou, niet Engels in ieder geval. Dus Cameroen begint nu. Daarna gaan we Nigeria, Ghana en dat soort landen doen. Maar ik moet dus die interview opnemen vanuit huis. En dan doen zij het edit alsof het een interview is live. Maar feitelijk heb ik de vraag al. En ja, het inpakken. En FYI, Remco heeft helemaal nul ingepakt. Terwijl, kijk, ik heb zelfs nog extra kleren daar neergezet. De misschien kleding. Zo van, ga ik dit meenemen of niet? Maar Remco heeft dus nul. En we gaan morgenochtend om 6 uur de deur uit. En hij heeft nog niks ingepakt. En hij moet vanavond, heeft hij dus een presentatie. Hij gaat zijn eerste live college geven voor mensen in loondienst. Ze hebben zich echt iets van... aantal honderden mensen opgegeven. En dan gaan ze gewoon luisteren naar zijn presentatie. De volgende keer doet hij iets voor ZZP'ers en blablabla. Al die tax-adviezen, zeg maar, van die belastingadviezen. Hey, Mee, wat zie je daar? Oh. Een potlood? Zo. Wil papier? Ja? Ben je ook zijn oranje shirt bezig, hè? Ja, dat doe ik niet. Zo. Done. Nou ja. Kijk. Hallo.
We gaan deze video afsluiten, want deze week is er geen praatvideo. Maar splits ik de video op in twee. Yes, I found your iPad. Ga maar naar bed. Rossi, zich druk. Heb je geplast, Mef? Heb je geplast? Nee. Doe dat even dan. Zo'n kind is ook eerlijk, nee. Nou... Ik heb hem letterlijk één taak gegeven. Voor je naar bed gaat, gaat plassen. Onderweg kan hij wat anders tegen. Een deur. Ja, maar dan maakt hij zich druk om. De tablet was even weg, ja. Heb ik nu gevonden. Focus weer. Zo van, heb je het wel opgeladen voor de reis? Zie je aan het zingen? Het is wel grappig, hè? Zij doen een soort van, in de douche, ik heb ze net gedoucht, een soort roleplay met wat ze op school hebben geleerd en gedaan. Ja, dat is leuk, hè? Ja. Maar goed, heb je zin in Hongkong? Ja. Je moet nog heel veel doen, ik weet het. Ja. Maar maakt niet uit, dat is goed. Hij heeft nog een hele presentatie vanavond. Ja. Voor weet ik veel hoeveel mensen, maar dat is wel leuk als je het eenmaal doet. Oh joh, ik vind het ook wel leuk om te doen. Krijg je juist energie van, het is heel irritant als je straks wel slaapt. Ja, dan ga je slapen, lig je daar met... Terwijl de wekker om 4:30 gaat. Ja, waarom gaat hij om 4:30? Dat weet ik niet. Deze vrouw heeft de wekker altijd gewoon een half uur te vroeg, dan kan ze 6 keer snoezen. Maar dat hoeft niet. Jawel, dat hoeft wel. Nee, dat hoeft niet. Maar wat was nou, je was aan het stellen, je ging in 2 splitsen, je gaat hem afsluiten. Ja, dus dit is de afsluiting. En dan ga ik het uploaden, voordat we gaan. Ja. Mef, slapen. Heb je de autoreservering al gedaan? Ja, het moet toch ergens geparkeerd? Nee, maar kun je gewoon, dat maakt niet uit of je nou reserveert of niet. De prijs is hetzelfde. Ben je sure? Ja, I am sure. Dat is vorige keer ook zo. Nou, we zien het wel als er een heel krankwikkig systeem en dan moet je bellen, want dan kun je niet naar binnen. Dan moet je toch dat kaartje kopen en dan moet je vervolgens bellen. Dan kun je weer gewoon een kaartje kopen. Dat heb ik gezien. Nee, niet ik. Nee, dat is nou, als het 1800 euro kost... Nee, kost het niet. Betaal jij? Dat is 25 euro per dag. Om te parkeren, 25. Ook bij Terminal 3? Ja, juist bij Terminal 3. Bij Terminal 1 is goedkoper. Ah. 15 euro. Oké, ik vind het helemaal goed. Heb je er zin in, was de vraag? Dat zei ik al, ja, nog steeds. Ja? Oké, nou. Heb jij dus er zin in? Ik heb geen zin in de reis. Dat is lang. Dat is de tweede. Slaat tegenwoordig in de afzondering. Ja. Maar dan mag je afsluiten. Want de eerstvolgende keer zien ze ons dus in... Nee, is de afsluiting in... Daar. Daar waar we zijn, nou, daar is het overigens ook mooi weer, dat scheelt wel. Dus 30 graden of zo. Ja, dezelfde kleding aanhouden. Het is zoals Dubai, hè, Hongkong. Oh, je zegt nu waar we naartoe gaan. Dat wisten ze al, heb je maandag al gezegd. Ik ga niet verder waar ik naartoe ga. Dat was vorige week, in de video van vorige week. Oh, nou, we gaan naar Hongkong nu. Hongkong, daar zijn we een paar dagen, we gaan naar Hongkong. En daarna gaan we naar Disneyland Hongkong, want Mali moet Elsa zien. Want Hongkong Disneyland is de eerste waar Elsa is. Het enige ook ter wereld. Ja, de rest is nog niet klaar. Daar gaan we eigenlijk, dat is de reden waarom we gaan. Laten we eerlijk zijn, anders zouden we niet deze reis naar Hongkong zijn gegaan. Nee, zeker niet. Hongkong is wel cool, ik vind de vibe wel cool. Ja, het is gewoon een Dubai. Ja. Daar spreken ze allerlei talen. Zoals hier, Arabisch is de basistaal van het land. Ja. En dan spreek je allerlei andere talen eromheen. Maar in Hongkong is Chinees Mandarin de basistaal. Nou, dat allemaal. En daarna... Als we elders zijn geweest, dan gaan we dus ook nog weer naar Bangkok. Dat heb ik namelijk geboekt. Tenminste, de reis. Nog geen hotel, dat moeten we nog doen. Maar Bangkok gaan we ook doen. Ik weet niet precies wat we daar gaan doen. Dus als jullie ideeën hebben over Bangkok, maar dat zien we dan pas als we alweer terug zijn. Ja hoor. Nou, als je ideeën hebt over Bangkok, ik ben nooit geweest. We gaan er naartoe. Geen idee. Voor een paar dagen maar, hè? Drie dagen of zo. 3-4 dagen. En dan gaan we iets doen. Lekker eten, denk ik. Ik heb wel het gevoel dat je dan lekker eten hebt. Street food en zo. Dat wel. Maar ik weet niet of het leuk is. Dus gaan jullie mij vertellen of het leuk is, Bangkok. Nou, dus first visit aan Thailand, ik ben er nog nooit geweest. Dus dat lijkt me wel. Ja. De meeste mensen gaan naar Bangkok. Het scheelt dat je in beide landen geen visum nodig hebt. Nee, de meeste mensen gaan naar Bangkok en dan vliegen ze door naar zo'n eiland. Dat doen wij dus niet. We blijven in Bangkok. We blijven in Bangkok. Nou, dat is leuk of niet leuk. We gaan het zien. Dus leuk of niet leuk. Ik stel vragen aan de mensen. Heb je nagels gedaan? Mooi wit. Ja. Kan je niet afsluiten? Dus lieve mensen, laat ons weten wat moeten wij doen in Bangkok. Dat is het credo van de afsluiting van deze video. Stay tuned.